In 1957, toen was ik 8 jaar oud, toen zag ik Elvis dus met een gouden plaat in de muziekparade staan, een foto van Hound Dog. En toen dacht ik bij mezelf, nou als je zo'n gouden plaat hebt, dan moet je wel in de hemel zitten. Nou, in 1972, toen stond Memories nummer 1 in Nederland. En toen kregen we de gouden plaat voor Song of the Martin Children. En dat was dan eindelijk mijn eerste gouden plaat. Alleen, in de hemel zat ik niet. Het was een huwelijk begon al zijn eerste scheurtjes te vertonen. Alcohol begon al een hele belangrijke rol in mijn leven te spelen. Ik wilde ook graag gitaar spelen. En een keer kreeg ik dus voor Sinterklaas een gitaar. En zo heb ik zelf een beetje gitaar leren spelen. En in mijn allereerste bandje, dat was dan de Blackbirds met Nico Aerts en Han de Boer. Dat was een soort schoolbandje. Daar speelde ik dus nog gitaar. En zo is het eigenlijk begonnen allemaal. Op het eind van de lagere school, daar leerde ik Godfried Weermaier kennen. En die stond weer in contact met mijn neef Hans van der Klei. En daar is het eigenlijk het eerste serieuze bandje uitgekomen. Dat waren de Black Demons. En later kwam bij de Black Demons kwam André Olgers erbij. Toen werd het Shoo Shoo. En toen werd het al een beetje regionaal. En mijn neef Hans die stopte ermee omdat hij naar militaire dienst moest. En toen werd de naam veranderd in Levy Joe. Toen werd het weer wat groter. En van Levy Joe uit gingen we naar Summer toe. Ja, het meeste werd er gerepeteerd in het Groene Huisje aan de Westerlietweg in Voorburg. Dat Groene Huisje stond er eigenlijk bij de schaatsbaan. En de mensen konden daar een kop chocola en een warme worst krijgen. Maar aangezien het maar 5 dagen per jaar vroor, stond de rest van het jaar stond het huisje leeg. En toen hebben we gevraagd of we daar konden oefenen. Op een gegeven moment oefende elk beentje uit Voorburg oefende in dat Groene Huisje. En op een gegeven moment kwam ik in Club Kwink in Voorburg, kwam ik Wijnand Lentzveld tegen. Dat was toen de hoofdige roadmanager van Earth and Fire. En die vroeg aan mij of ik enkele optredens bij Earth and Fire wilde invallen. Omdat hun huidige toenmalige drummer Kees Kalis examen moest doen voor school. En ja, daar had ik wel oren naar en dat leek me een leuke ervaring, want ja, Summer liep op zijn achterste poten en eigenlijk stond ik op het punt om ermee te gaan stoppen. En ik kreeg van Wijnand een stapeltje LP's met hoofdzakelijk Amerikaanse muziek. Dan repeteren we weer in het Groene Huisje 2 avonden. En ja, en zo gingen we op een gegeven moment de bühne op om te gaan spelen. Toen gingen we naar Frankrijk toe voor die televisieopname. Ons toenmalig boekingskantoor Red Bullet had gebeld naar Frankrijk om te vragen of er een drumstel meegenomen moest worden. Inderdaad stond er een drumstel, maar er waren geen drumstokken in het hele tv-gebouw niet. Nou, toen hebben we de latjes tussen 2 klerenhangers, die tussen de klerenhangers zitten om je broek aan overheen te hangen, hebben we eruit gehaald. En daar heb ik die 2 nummers mee zitten playbacken. En we zijn toen gaan repeteren in de oude Marathon in Den Haag, de oude rolstraatsbaan. En we gingen opnemen vrij snel al, want er moest een 3e single komen in de GTB-studio. Walter en ik zaten, de opnames werden gemaakt in het Feyenoordstadion. Dat waren trouwens de eerste opnames voor Top Pop, van de eerste uitzending van Top Pop, nog in zwart-wit. En vrij snel daarna zijn we ook in diezelfde studio
onder de leiding van Freddy Haaien zijn we begonnen aan de eerste LP. Maar we zijn zelf nooit zo tevreden geweest over die eerste LP. Omdat wij altijd het gevoel hebben gehad dat het allemaal veel te snel en veel te haastig opgenomen was en noem maar op. Nou, op een gegeven moment gaan we dan, we gaan spelen, we gaan het land in. De eerste optredens in het buitenland komen eraan. En natuurlijk het nodige gebruiken ook en alles en wat, want anders was het niet vol te houden. Nou, ik ben de muziek ingegaan, ik was 18. Toen had ik het eerste VW-busje en toen kon ik af en toe rijden voor bands. Begin dus Earth of Fire, eerst heb ik zelf gespeeld in de Voorburgse bands, Simple Souls en LTD. Ja, daarna kwam Earth of Fire, ging in het voorprogramma van de Golden Earring spelen. En toen allemaal in mijn VW-busje gingen we achter hun aan. Ja, begon eerst met een heel klein mengtafeltje en dan stond je ook op de bühne naast de jongens. En ja, dat het allemaal nog improviseren en een mengtafeltje werd steeds groter en later hadden we een hele grote mengtafel en dan begon ik, dus toen mocht ik in de zaal staan. Ja, en dat was natuurlijk hartstikke mooi met grote dikke kabels naar de bühne toe en ja, het was geweldig gewoon en dat, ja, ik heb er niet voor gestudeerd moet ik zeggen, dus, maar ik was wel een beetje muzikaal en wat Journey wilde natuurlijk, hier een echootje, daar een echootje. Yes, I'm walking down to my bed. Got this feeling tonight. I've had an invitation. Yes, I'm walking down to my bed. I feel so good. I've got an invitation. Ik was fan van de groep vanaf het begin af aan. En op een moment zag ik dan de bandbussen zag ik staan, of de bandbus. En toen heb ik de stoute schoen aangetrokken toen ik een keer de roadies bij de bus zag. Om te vragen of ik mee mocht als hulpje om te sjouwen. En dat heb ik toen de weekenden, met name de weekenden gedaan. Want ik had daarnaast natuurlijk nog wel een normale baan. En toen op verlievelee ging ik steeds vaker mee. En totdat op een gegeven moment in 1972... een van de roadmanagers, Hans Meijerink, weggegaan is. Die ging studeren. En toen werd mij gevraagd van, jij weet nu alles al te staan en je weet alles hoe het aangesloten moet worden. Maar bij de single Invitation, wat ook weer een hit werd, stond op de achterkant stond er een korte uitvoering van Song of the Marching Children, geschreven door Chris Koorts. En Freddy Haaien die kwam met het idee om daar, die was daar helemaal weg van, om daar een iets langere uitvoering van te maken. In het najaar van 1971 verschijnt de LP Song of the Marching Children. De opname vindt plaats in maar liefst 3 studio's. Naast de GTB-studio in Den Haag wordt ook gebruik gemaakt van de Phonogram-studio in Hilversum en de Soundpush-studio in Blaricum. Op dit album staat de door Gerard bespeelde Melotron sterk op de voorgrond. Het album wordt bij Radio Veronica de LP van de week. Storm and Thunder wordt een nieuwe single en haalt een 6e plaats. The lowering clouds accumulate. Midgets dancing above the lake. The haymakers, they go away. Hiding for a star. A flash of lightning strike. Thank you.
De Mellotron bestaat dan uit een frame wat er in gehangen wordt met bandjes. Maar dat gebeurde nogal eens omdat er bandjes in zaten, dat die op dat moment die bandjes vastliepen. En dan moest je natuurlijk of dat zo snel mogelijk proberen te repareren, dat het veertje bleef hangen of wat dan ook. Maar het kon ook wel eens zo zijn dat je op dat moment een heel frame moest wisselen. En dat duurde natuurlijk dan weer wat langer. Maar het kwam ook altijd wel goed, want Gerard wist prima te improviseren op dat moment op zijn orgel en op zijn Fender piano. Zodat ik in ieder geval, of wie dat er dan ook stond, de rust kreeg om dat even te wisselen. Dan krijgen we Memories, wat nummer om. Het Bullet die wilde eigenlijk een wat modernere opstelling van de lichtshow. Dus er kwamen spotjes voor in de plaats, grote spots, kleine spots. Maar ook moest er een volgspot komen om de individuele leden in beeld te brengen tijdens het optreden, als zij een solo gaven of wat dan ook. Nou, mij werd toen bedacht dat ik de volgspot vanuit de zaal wel kon gaan doen. En wij stonden dan opgesteld naast de mengtafel. En ik weet dat ze er een hekel aan hebben gehad achteraf, aan die hele volgspot toestand, want ze wilden niet graag in de schijnwerper staan. Daar is het de groep ook niet naar. Dan krijgen we Maybe Tomorrow en Maybe Tonight, wat is de nummer 3 komt, dacht ik. Toen kwam Love of Life, wat nummer 2 kwam. Ik heb daar nog jaren mogen werken. In de eerste instantie was ik stand-by voor Gerard Koerts aan de orgelkant. Nou, stand-by betekent dus eigenlijk dat het aan allebei de kanten van het podium staat een roadmanager. En die kunnen dan ingrijpen op het moment dat er een bekken losgaat van het drumstel, op het moment dat er een snoertje gewisseld moet worden van de basgitaar, of dat er een frame van een mellotron gewisseld moet worden tijdens het optreden. In 2006 verscheen er een biografie over Earth and Fire, geschreven door de broers Fred en Dick Hermsen. Tijdens de presentatie was Johnny Kaagman niet aanwezig, daar ze het niet helemaal eens was met de inhoud van het boek. Ton vertelt hier iets meer over. De nummers werden steeds moeilijker en ingewikkelder. En ja, zij had er moeite mee met de zang, omdat... We zijn toen op een tournee door Scandinavië met Focus samen... is Patricia Paai benaderd om zangeres van ons te worden. Wat Patricia Paai heeft geweigerd. Johnny kreeg via Focus te horen dat ze vervangen zou worden. Was daar heel erg kwaad over. Kan ik me ook goed voorstellen. In 75 veranderde in de muziekwereld heel veel. En wat moet je als band dan doen? Want de symfonische popmuziek, symfonische rockmuziek, die tijd was ook een beetje voorbij. Moet je als schoenmaker bij je lees blijven of moet je met de stroming meegaan? Nou, dat werd toch bij ons een beetje met de stroming meegegaan. Omdat de nummers die toen kwamen, zoals Thanks for the Love en What Difference Does It Make en 7-8 Avenue, waren toch allemaal dansbare nummers. Ja, en dat was toch iets heel anders dan Storm and Thunder, om maar een voorbeeld te geven. Ik ging eigenlijk op een gegeven moment ook met tegenzin overal naartoe. Want ja, elk gat waar je moet spelen, daar ben je al 500 keer geweest. Eind 78, toen hadden we ergens een optreden in Zuid-Limburg. En toen op de terugweg stapte ik thuis uit en toen zei ik tegen de heren en de dame van zoek voor mij maar een ander, want ik stop ermee. Gehoord is het een hele opluchting dat je uit zo'n band bent, de druk is weg. Maar tevens is het ook het begin van, bij mij althans, van de ondergang. Want de discipline die ik bij de band nog had om voor een optreden niet te drinken, die heb ik ook niet meer nodig. En de drank komt steeds vroeger op de dag tevoorschijn. En zo glij je steeds verder af. Ik zal de naam van de firma niet noemen, maar ik heb 2 jaar
stomdronken op de taxi gereden in Den Haag. En ik moest mijn hofjeswoning verkopen, want ik kon mijn hypotheek niet meer betalen. En op een gegeven moment was ik gewoon, liep ik als een klosjaar door Den Haag heen. Ik heb een half jaar met dezelfde kleren aangelopen. Ik kleedde me s'nachts niet meer uit. Ik lag bij een vriend van me boven het café De Karabiel, de Thompsonlaan. Op zolder lag ik op een matrasje van 3 centimeter te slapen in de winter. Maar zoals mijn oude huisarts, dokter Bel, altijd zei, je hoeft je verton nooit druk te maken, want er gaat altijd wel een lampje bij me branden. Ben ik s'nachts een keer van die zolderetage, ben ik naar het Rode Kruis ziekenhuis in Den Haag aan de Sportlaan gelopen. En heb me eigenlijk daar iets zieker voor gedaan als dat ik was. Want het was puur alleen maar alcohol wat de ellende gaf. Maar ik zei dat ik de maagkramp en alles bij had, noem maar wat op. En daar hebben ze me toen 2 weken opgenomen. En van daaruit ben ik via het crisiscentrum voor de eerste keer in de alcoholkliniek in de Zeestraat gekomen. En nadat ik daar 5 dagen was geweest detoxen, dacht ik dat ik het zelf wel weer aankon. En ben daar weggegaan. En ik kon het ook zelf aan. En ik ben toen een koffieshop begonnen. Het was meer een lunchroom. Koffieshop zou je graag gauw aan drugs denken, maar dat verkochten we daar niet. Ben ik een lunchroom begonnen in de Kerkstraat in Voorburg. Dat heb ik 6 jaar gedaan. En daarna heb ik nog 2 jaar in de Fox gewerkt. Bar Bodega in de Herenstraat in Voorburg. En toen ging ik zelf componeren met een studioprogramma. Magic Music Maker heet dat. En dan kan je zelf dus samenstellen, sporen samenstellen. En je kunt daar zelf dus muziek mee maken. Toen heb ik vervolgens Ton af en toe dingen die ik gemaakt had laten luisteren. En toen op een gegeven moment had ik het nummer Soulmate gecomponeerd. En Ton zei meteen van, er wordt binnenkort een documentaire van mij gemaakt. Mag ik die muziek voor die documentaire gebruiken? Ik zei, ja, dat vind ik geen enkel probleem. Dus dat is dan ook gebeurd. Jij hebt iets geweldigs gepresteerd. Ik weet niet of je wil vertellen wat het is. Ik wil er best over vertellen. Ik heb gewoon hetzelfde gehad als wat René van der Gijp heeft gehad. Ja? En dat is een depressie. Een depressie? Ja. Een pittige? Een hele pittige, want ik ben er 1,5 jaar mee bezig geweest. Ja. Maar we waren al 1 jaar bezig voordat ik in de gaten had dat het een depressie was. Ja, maar dat is hetzelfde als met drummen, hè? Als je de top wil bereiken, dan moet je door de stront heen gaan om je doel te bereiken. Je passie, je talent, je moet alles gebruiken. En je moet stront eigenwijs zijn. Weten wat je wilt en weten wat je niet wilt. Een paar maanden terug, toen stond er op Marktplaats een advertentie en daar werd aangeboden een dia met een uil. Nou, in de beginperiode, toen de lichtshow nog actief was, in 1971, werd het nummer De Uil zat in de Olmen werd gespeeld. Op gitaar en op synthesizer en alles. Daar werd bij vertoond een flikkerende beeldenis van een uil op het doek. Wat blijkt nou, die dia die is zoek geraakt ooit, maar er stond een advertentie van
Wij hebben in 1971, tijdens het vegen van de zaal in Suzy Q in Veenendaal, de dancing, heb ik deze dia gevonden. En ik heb het kunnen kopen dus voor een niet eens veel geld. Maar hij vond gewoon dat hij eigenlijk terug moest naar de familie van de band, zeg maar even zo. En toch is mijn gitaar altijd het belangrijkste geweest waar ik mee bezig ben geweest. En niet zozeer om liedjes te spelen, want ik kan nog helemaal geen liedjes spelen. Ik ben altijd aan het zoeken naar nieuwe dingen op een gitaar, andere settingen, noem maar wat op. En doordat je een andere klank en andere harmonieën krijgt, zo komen de nummers ook vanzelf naar boven en dergelijke.